heeft geen plekje. Het is onderdeel van je leven. En de hele scherpe kantjes gaan er vanaf, maar het blijft pijn doen. Op 4 december 1989 waart de 30-jarige Simone de Laat deervoen in haar wenning in Verwerd. Ze is vermoorden. Na verskate onderzoeken bloot de zaak onoplost. Maar na jaren stilte brengen journalist Jacob Stelwagen en de Peter R. de Vries Foundation de zaak nou opnieuw in de aandacht. En dat maakt het een soort los bij de zoon en zus van Simone de Laat. We hebben eigenlijk het zeg maar in een doos gedouwd, deksel erop. En die deksel gaat er alleen maar af als het weer opgerakeld wordt. En waarom ik nu ja gezegd heb tegen Jacob, is dat we het eindelijk wel eens willen afsluiten. En ik wil dat eigenlijk voornamelijk voor mijn moeder. Mijn moeder is 90 en ik vind dat ze recht heeft op de waarheid. Het eerste gevoel was van, ik vind het eigenlijk helemaal fijn. En ik hoop dat er eindelijk eens een oplossing komt. Maar het is natuurlijk ook een hele grote stap. Want je moet weer alles oprakelen en je moet weer... de familie moet je weer zien lijden, want dat is het voornamelijk. Hè. Ik weet niet wie ze was. Ik heb het verdriet van het verlies heb ik anders, op een andere manier. Maar mijn familie heeft het wel en dat zie je. En dat doet achteraf doet dat heel veel pijn. Kevin Hogekamp wen het nog altijd in Friesland. Maar naar Verwerd gaan bloot een gevoelig punt. Ik heb een hele tijd gehad dat ik liever niet kwam. Ik ben natuurlijk wel eens geweest om te kijken van, goh, waar is het nou? Hoe woonden we nou precies? En ondertussen heb ik zoiets van, ik kom er af en toe en het is ook niet dat ik het vermijd. Maar er zit altijd nog wel een beetje een donkere kant aan natuurlijk. De familie had vertrouwen in dat al het nije omtinken voor een terugbraak zwargje in. Jeddere poging zou we nevens haar net volle opleveren. En de waard nevens haar te vaak in de verkeerde hoeken zocht. Ze hebben voornamelijk gezocht in de familie en dan met name mijn vader en Rob. Nou, ja, dat heeft niks gebracht en dat was ook niet de goede richting. Dus nee, ze zijn een beetje blind geweest, vind ik. Eén richting op en voor de rest hebben ze niks onderzocht. Dus nee, daar hebben ze echt wel steken laten vallen. Ik heb wel het idee dat er een oplossing is. Maar dan moeten we echt goed schudden en trappen. En dan denk ik dat wij met de juiste tips echt tot een oplossing kunnen komen. De nijbesteden van Simone de Laat hoop je deze week meer tips binnen te krijgen. #tips meld die dan bij tip@peterrdevries.nl of jacobstelwagen@gmail.com. Kom met die tips en zeg wat je gezien hebt en lever die ene gouden tip. Heel graag. Je mag natuurlijk ook gewoon die tips anoniem geven. En ik denk juist dat als mensen tips geven en als er antwoorden komen, dat het gewoon ook een stukje veiligheid kan brengen. Want hij heeft het al een keer gedaan en de kans dat hij het nog een keer doet, die is gewoon aanwezig.